Goedemiddag, mijn naam is Anita Eksterkaten. Goedemiddag, ik ben Dineke Fiesje. Het is vandaag woensdag 6 april, de tweede dag van Doch het voor dien dwarp, live vanuit Oldeholtpade. Hart van Oldeholtpade presenteert jou 4 dagen lang de bewoners van Oldeholtpeersaaltse binnen. En ze praten in hun eigen taal. Maar nu eerst de spreuk van de dag terug Els Hoekstra. Els, welke wijsheid heeft u voor u? Een peert en een vrouw moet niet uitlenen. De ene kreeg je mager en de andere kreeg dikker weer om. Zoals u in het introductiefilmpje hebt kunnen zien, staat Oldeholtpade bekend als paardendorp. Dat komt onder andere door de vestiging van de paardenkliniek, de fokdag van het Friese paard, het ponyconcours, de aangespannen menmarathon en er zijn ook veel toppaarden geboren in Oldeholtpade. De komende 10 minuten zorgen jou een bonte stoet van hinders zodat de inwoners van Oldeholtpade beleven. Het horen van hinders is net alleen een hobby, het is een levenswijze. Dit item is mij mogelijk maken door ponyclub en rijvereniging De Scheenruiters, door Menclub Oldeholtpade en paardencentrum De Heidehoogte. Jaap Barveld namens de Scheenruiters en Jaap Pranger namens de menverenigingen geven een toelichting op deze bonte paardenoptocht. Ik geef de microfoon over aan Jaap en Jaap. Ja, dankjewel. Zoals u weet, het paard en de mens staan al eeuwen ten dienste als lastdier. Doch heden steeds meer als hobby. De menvereniging heeft gekozen voor een thema, het paard door de jaren heen. We zien hier nu een aanspanning voorbij komen. Dit is Eddy de Vries met een Romeinse strijdwagen. De strijdwagen wordt al vele jaren voor onze jaartelling gebruikt. Op het slagveld in Mesopotamië onder andere en in het tegenwoordige Irak. De volgende aanspanning die we zien is een landbouwwagen met Roelof de Vries aan de leidsels. Vele ouderen onder ons zullen dit verschijnsel nog wel kennen. Het is een medio 50er jaren werd dit paard vervangen door de tractor en werd het paard door deze werkzaamheden overbodig. Liefhebbers hebben nu een andere invulling aan het paard gegeven, hetgeen een toename van de paardensport teweeg heeft gebracht. Ik geef nu... Ja, dan neem ik graag het woord over voor jou. Hier komen onze allerjongste ruiters van de Scheenruiters langs. Dat noemen wij af en toe wel de Guppies. Tess Koning op Pinto, Marit Kromkamp op Lily, Cynthia de Vries op Laika, Suzanne Binnenma en Inge Binnenma. Dit zijn de kinderen die nog maar net bezig zijn. Er zijn zelfs kinderen bij die nog maar een weekje lid zijn. En toch doen ze al mee aan deze optocht. Fantastisch vinden wij. De derde aanspanning die wij zo meteen voorbij zien komen, is een Tilbury met een Fries paard. Ik zie hem nog niet komen, nog niet. Ja, daar komt hij in beeld. Aan de leidsels zit de voorzitter van de menvereniging Jan Bakker. De Tilbury is van origine een Engels ontwerp van omstreeks 1820 en heeft relatief grote wielen om op slecht begaanbare wegen goed uit de voeten te kunnen. Het rijtuig werd vaak gebruikt voor de kerkgang, marktbezoek, etc. Nu zien we voorbij komen Kees den Dekker met een tuigpaardaanspanning voor een concourswagen. Tuigpaarden worden gefokt op een 4 verheven gangen en hun imposante verschijning. De tuigpaardensport is ontstaan uit rivaliteit tussen de kerkgangers, welke na de kerkdienst huiswaarts reden en hierbij streden met het paard om de mooiste gangen. Ja, maar ik neem het graag weer van je over, want er komen de volgende ruiters van de Scheenruiters aan. De Scheenruiters bestaan 38 jaar en we hebben 50 leden, waarvan ongeveer 30 leden lessen. Voor een heel klein dorp als Oldeholtpade is dat een heel groot aantal. Er komen onze ruiters aan. Dit zijn eigenlijk de kinderen die net wedstrijd beginnen te rijden. Senna Oort op Anne, Daphne de Vries op Nirvana, Nicky Slager op Bobby en Alia de Bruin op Tara King. Wij lessen elke woensdag, hebben we 6 lesuren. In de winter doen we dat lessen in een manege rond Oldeholtpade. En in de zomer dan lessen we op een fantastisch mooi clubland hier vlak in de buurt. We hebben 1 bak van 60 bij 20
En we hebben een bak van 40 bij 20. En een prachtig clubgebouw gemaakt door onze eigen leden. Ja, er komt de volgende aanspanning aan. Goed, ditmaal neem ik het graag van je over. Ik zie onze jonge heer Poelsma aankomen rijden met zijn pony. Het is een recreatieaanspanning. En daarachter volgt Sjoke Bakker met zijn Friese aanspanning. Oké, er komt de volgende groep alweer aan. Dit zijn mensen bij ons die op een hoog niveau rijden. Het zijn Amber en Sanne Zwarteveen, Femke Huytema, Martin Sterk. Ze hebben goed de gang erin. Let vooral op deze Amazone. Die is net vorige week of 2 weken geleden op de Nederlandse kampioenschappen springen. Is ze tweede geworden. De volgende aanspanning is ook al in aantocht. Dat is de familie De Winter met een dubbelspan paarden. De wagen is door Joop zelf gemaakt. Het ziet er fantastisch uit. Jaap, ik zie de volgende groep alweer komen. Niet zonder enige trots. 2 dochters van mij. Anouk en Rikst op Joker en Daphne. En Marije, die rijdt op Marta. Dit zijn de ruiters die al op een wat hoger niveau rijden. De achterste, dat is Rikst, die springt vooral. En de voorste 2, die rijden dressuur op M-niveau. Dus een heel goed niveau. Dan komt de volgende aanspanning er alweer aan. Dus de familie Hoekstra hier uit Oldenpaarden. Hij rijdt met een KWPN-paard met een recreatiewagen. En zo je ziet, altijd keurig verzorgd, de familie Hoekstra. Keurig. Jaap, de volgende groep. Ja, dan komt hier alweer onze laatste groep aan. Dus Marianne Visser op Lucas en Tjitske Hummel op Madonna van de Grubstal. Het is wel heel leuk om te zien dat je het Friese paard, wat door onze vereniging heel graag gebruikt wordt, zowel heel goed aangespannen gereden kan worden als onder het zadel. En daar zijn we heel trots op. Ja, daar komt de laatste voor jou aan. Daar komt de laatste voor mij aan. Dat is een 4-span Friezen, de familie Kraan. De leidsels zijn in handen van Klaas Kraan. En Klaas en zijn familie zijn echte liefhebbers van de marathonsport. Overal in de regio waar wedstrijden zijn kun je de familie Kraan tegenkomen. Het vereist grote stuurmanskunst om met een dergelijke aanspanning hindernissen te rijden. Wij van de meetvereniging hopen dat u een beeld hebben gegeven van onze passie. Dank u wel. Jaap en Jaap, ontzettend bedankt voor deze mooie toelichting. En wat was het een prachtig plaatje. Wat kunnen wij Oldenhoop-Paarden als paardendorp mooi neerzetten. Een ander vast onderdeel van Hart van Oldenhoop-Paarden is het filmpje wat dagelijks getoond wordt en wat onze vaste cameraman Tino Strijker op locatie opneemt. En hij heeft vanochtend heeft hij de tuinen van Oldenhoop-Paarden bezocht. Na deze reportage, Jerry en Freddy, van tuin zijn idee is, zoeken wij nou de mooiste tuin in Oldenhoop op. Goedemorgen, Maggie. Hoi, Freddy. Je bent nou weer druk aan het werk, hè? Ja, tuinwerk gaat altijd door, hè. Het ligt nooit stil. Maar je hebt hier een immense tuin, hè? Doe je dat allemaal alleen of doe de hovenier er nog wat aan? Nee, ik heb geen hoveniersbedrijf kan ik inschakelen. Ik moet het eigenlijk bijna allemaal alleen doen. Maar dat is niet erg, want tuinwerk is hartstikke leuk werk om te doen. Het is geen straf. Dus je hebt groene vingers? Gekregen. Ik had ze niet, maar ik heb ze wel gekregen. Nou, we zijn hier nou bij mijn buurvrouw Riek de Jong. En die had een hele mooie tuin. En ik wil even met Riek in mijn rond. Fijn. Dat kan wel, hè? Nou, natuurlijk. Nou, dan hebben we hier prachtige beelden. En zit er ook nog een verhaal achter. Ja, dat zijn de beeldjes van mijn kleinkinderen, hè? Want ik heb 4 kleinkinderen met de jaargetijden gedaan. En dat is dankzij dat mijn zoon daar werkte. En zodoende kwam ik aan de jaargetijden. Maar later hebben we nog weer kinderen gekregen. En toen hebben we dat maar volgehouden. En nu hebben we 9 beeldjes van kleinkinderen in de tuin. En ze weten allemaal hun namen.
En ze krijgen later elk hun eigen beeldje. Ik zie hier ook allemaal mooie bloeiende bollen. Hoeveel van die bollen hebben we niet? Ik heb er een kleine 1000 ingezet in de herfst en nu bloeien ze. Ik ben heel gelukkig en de zeilboot naast ons is heel prachtig. Een dunne kop en een stevige steel. De volgende tuin die staat vol speenkruid. En dat is eigenlijk een zomertuin, of niet Helsje? Ja, dat klopt. Ik hou van siergrassen en die bloeien laat. En ook daar heb ik dus vaste planten bij op afgestemd. Het moet een soort prairietuin worden, een beetje heel natuurlijk. En ik hou dus niet van bolletjes en kleine plantjes en al dat gevreubel in de tuin. Maar grote groepen van minstens een paar vierkante meter. Het is voorjaar, dus er is nu nog weinig te zien. Maar ik zou zeggen, kom van de zomer een keer terug en dan is het hier één groot kleurenspektakel. En dan is het prachtig. Jammer genoeg is de eigenaar van deze prachtige Asterix en Obelix tuin niet aanwezig. Maar toch wil ik hem hier deze beelden niet onthouden. Na dit prachtige filmpje gaat Freddy in peteer met de eigenaars van deze prachtige tuin. Hiltje Dekker, Reggie Reumer en Riek de Jong. Freddy, hoe naar dij? Ja, hier vanuit een zonovergoten Alpe. We hebben vanmorgen even de prachtige tuin bekeken. Ik heb zelf ook ooit op het tuinboerschool gezeten. Maar ik was zo onhandig dat ik kon geen schutting in de bienen krijgen. Maar deze mevrouw die hebben echt groene vingers. En ik wil maar beginnen met de buurvrouw. Buurvrouw Riek. Wat is jouw inspiratie voor de mooie tuin? Nou, dat is heel gewoon wat je van binnenin je hebt. En je stapt iets in de grond en het gaat naar boven. En het is zo'n verrassing. Bedankt. Hiernaast staat Reggie. En die is ook heel bekend met tuin. Een hele mooie, diepe tuin. Hoeveel uur per week hij gemiddeld werkt in het voorjaar? Dat is eigenlijk geen vraag, want ik ben natuurlijk geen maatstaf. Ik wil altijd wel in de tuin. Kijk, maar ik steek echt heel veel tijd erin. Als ze 's avonds niet zeggen van, kom je nog eens naar binnen, dan blijf ik daar overnachten. Dus dat zegt al voldoende. En dan hebben we hier naast mij aan de rechterhand staat ook een Hiltje Dekker. Ik had hier toevallig een blad voor me liggen. En daar stond in dat je houdt meer van een natuurlijke tuin. Is dat zo? Dat klopt. Ik werk met hele grote groepen, dus hele grote vlakken. Dat geeft rust. En dat combineer ik met siergrassen. Die worden hoog en dat sierlijk en dat wuift wat in de wind. En het benadert een beetje prairietuinen en dat vind ik gewoon heel prachtig. En dan van het zomer ook, dan rijd ik hier de Rolpair. En dan zie ik hier gewoon bussen met Belgische kentekens. Hoe kan dat? Komen die hier gewoon hier bij de tuin? Ja, nou, er wordt gewoon een afspraak gemaakt. En ja, dat was een bus uit Brussel. Dus mijn geringe kennis van het Frans kwam ook nog van pas. Maar dat is gewoon hartstikke leuk. En een andere keer dan... ik krijg van het jaar ook bussen uit Duitsland. En nou ja, we krijgen regelmatige bussen. En dat is gewoon hartstikke leuk om te doen. Ze drinken allemaal koffie, krijgen allemaal koek en cake. Dus het is toch nog reuze gezellig ook nog. Oké, ik moet nu afsluiten helaas. Dus kom alsjeblieft een keer kijken bij ons in de tuin in Olpe. En ik geef nog het woord weer over aan mijn 2 blonde presentatrices. Freddy heeft geluk dat we vandaag nog steeds blond zijn. Ik wil u nu weer presenteren ons Stellingwerfs cabaretgroep uit Oldenhoop-Paarden. Weer 2 personen van de Flying Stars gaan een kleine voorstelling voor u geven. Potverdorie, man. Jee, wat een knal was dat. Nou, de hele auto totaal los, man. Jongen, nou, ik ben al lang blij dat ons niks meer keert, man. Jongen, de auto is totaal los. Ja, en morgen maar wat Steven in de hut moet je maar regen. Jongen, wat ben je nou voor een dom peert, jongen? Zag je nou niet dat ik van rechts kwam dan? Nou moet je ze hem opholen. Vorig jaar is hier alles veranderd, vorig jaar. En ik kwam van de voorrangsweg, ja. Ah, hold toch op, jongen, ik kwam van rechts. Het is altijd rechts-west. Wat wil je nou dat toch? Ah, je bent in de hele tijd niet west. Dat weet ik wel zeker.
Nou ja, dat is 2 jaar geleden, maar hoe bedoel je 2 jaar eerst? Ik bedoel, 2 jaar geleden ben ik hier op een schoolrij en hier was nog op een striepen. Maar dat heb ik jou nooit zien, dus vertel mij eens even. 2 jaar geleden? Ja. Toen was ik ook op een schoolreünie. Hier, in Olper. Hè? Wie ben jou dan? Ik ben Mijne de Groot. Oh, Van de Hamersweg. ik ben Metje de Vries van de Hoofdweg hier. Nou. Jee, mijne, wat ben je ook groot worden. Hé, dat we elkaar zo moeten treffen hier. Nou, zeg dat wel, man. Wil je wel geloven dat ik met apenlazers geschrokken ben? Gosje Pietje, jongen. Hé, maar ik heb nog met jouw zuster Hannie scharreld in de 6e klasse. Met mijn zus Hannie? Hoe is het mogelijk? Nou, wat is de wereld klein, joh. Nou, ik ben blij dat ik jou getroffen heb. Hé, maar weet je wat? In de auto heb ik nog een fles wien liggen. Met 2 kopjes. Ik ga hem ophalen en dan drinken we er zijn mee op de goede afloop. Nou, dat lijkt me heerlijk, jongen. Goh, ik sta te trillen op het been. Werkelijk waar. Nou, die ziet er wel lekker uit. Ja, stel je voor, man, dat zie je met een verborgen camera dit zo'n film. Nou, dat zal ook toch niet goed wezen. Hè? Nee. Wat is het? Ik had nog 2 plastic bekertjes. Nou. Dan hol hem vast. Nou, dan krijg je een slokkie. Neem maar snel een slokkie. Wil je wel geloven dat ik zo verschrikkelijk tril, mijnig? Hé, wat een klap, man. Ik begin al wat stief te worden ook. Nou, neem er snel nog een. Doe maar. Oh, wat een heerlijke, goddelijke wienwijn. Ja. Mijn heerlijk. Ja. Maar mag ik ook vragen waarom jullie niet met me meedrinken dan, joh? Hè? Nee, ik wacht op de politie. Flying Stars, bedankt. Uw duistig waarpraatje van de Stellingwerven werd juist houden door Femi van Veen, maar een prottenberg van de OBS de Striepen. Femi, wat doet het je waar juist in Oldenholpeer? Goedemiddag, van u de Stellingwarm. Ja, jongen, wat hebben we toch een prachtige dag gehad vandaag, hè? We troffen het maar weer. Zo'n mooie voorjaarsdag. En het hoge drukgebied, dat wil hier maar niet wieken, want dat blijft hier nog dagen lang. Hier ligt Olper. En het hoge drukgebied, dat ligt er krek boven. En het is hier zo mooi dat we de hele dag eigenlijk weer buiten deuren kunnen zetten. Boven de tjonger, hier is de tjonger, daar treffen ze het niet, want daar hebben ze de hele tijd nog buien en hagel en natte snij. Dus wij zitten hier hartstikke goed, hè? Je hebt hem trouwens misschien ook wel zien. De pinksterbloem die bloeien hier volop, terwijl het nog niet eens een Pasen is. En omdat het zo mooi weer is, is het misschien ook wel handig voor de vrouwluden en de manluden. Ga nou even de tijd nemen om buiten de ruiten te wassen. Dan doe je mee een siepel bij in het water. Dan heb je strepen en dan was ze hartstikke mooi schoon. Ik wil nog even zeggen, er is ook nog even een spreuk van de dag. En de spreuk van vandaag is, als je met de jassen aan huiden, dan krijg je zwaar hui. En met de kindertjes van Olper hebben we nog even het laatste. Tot kiekers! Vandaag sluiten we Hart van Oldenholpaarden muzikaal af met het oudere koor uit Oldenholpaarden, de Rustende Jagers. Wilt u deze uitzending nog eens bekijken? Morgenochtend om 10:30, 11:30 en 11:30 wordt het herhaald. En morgenmiddag vanaf 4:30 brengen wij weer een nieuwe editie van Hart van Oldenholpaarden. En Dieneke, wat krijgen we morgen in Hart van Oldenholpaarden? Nou Anita, morgen moeten alle vrije fammen die in Oldenholpaar willen wijnen zeker weggaan. We wensen u vast een prettige avond. Door de heide, door het zomerdronken land, over heuvels en rivieren, windgekust en zonverbrand. Trekken wij vrij.
laat de zilverfluiten klinken, laat de zon